Net alleen nog de Ljouwte kranten had grote problemen. Ook bij het Fries Dagblad en Omroep Friesland gaat het de laatste jaren financieel min. En dat had zo zijn gevolgen. Zo zitten er bij de meeste rietskeerkomsten geen journalisten meer. Voor de traditionele rol van waakhoen van de democratie is geen ruimte meer. Ik zie dat met grote zwaar. Ik denk dat het altijd voor de goede democratie een professionele, onafhankelijke journalistiek nodig is. En die zit zwier onder druk. Mooi binder de aanronde jaren 10-tal journalisten voortbezuinigen bij de verskate Friese mediabedrijven. En dat kind Neves Mulder net zonder gevolgen bleven. Ik denk dat het ophouden moet om te zeggen dat de kwaliteit lieke goed blijft. Als het alleen maar volle minder mee dwam was. Ik nog meer werk, want er is van alles bij komen, internet, sites, nieuwsbrieven en zo. Dan moet het eerlijk zijn dat bepaalde dingen net meer goed dwang kent. Maar waarom rinnende advertentieinkomsten en een oerhiet die het bezuinigt op de omroepen, liek het er ook nog geen verbetering te komen. En dus moet de passen in Friesland de lapen geer smieten. Ik denk dat heel snel Thomas naar totale geerwerking tussen de regionale omroep en de Dagblad-redacties. En dat is dan een grote goede nijsorganisatie opzetten maar die misschien wat behinder is dan wat we wend binnen, maar die toch goede geerwerking en professionaliteit toch de echte functie voor de journalistiek goed uitvoeren kan.